De economie van Aruba blijft zich gunstig ontwikkelen. Als gevolg natuurlijk van de vele toeristen die dit eiland bezoeken. Wij zien ook dat de hotelaccommodatie helemaal volgeboekt is. Dat hebben we zelf ervaren. Dus dat gaat heel erg goed met de toeristen. Zoals je ook ziet in de vastgestelde begrotingswijziging van het afgelopen jaar, dat het economisch herstel met belastingherziening van het vorige jaar ook echt zorgt voor substantiële meerjarige overschotten. En ook de sociale fondsen profiteren van het economisch herstel. Zowel bij de SVB als bij de AZV liggen meerjarige overschotten in het verschiet. Aruba betaalt dit jaar ruim 300 miljoen aan rentebetalingen. En dat is een aandeel van bijna 20% van de hele begroting. En dat is natuurlijk heel erg substantieel. Het is van belang dat Aruba de huidige budgettaire ruimte en de economische groei ook aangrijpt om versneld die schuld af te lossen en die rentelasten te verlagen, waardoor er ook daadwerkelijk meer ruimte gaat ontstaan. En ook is nu het momentum om de economie te moderniseren. Hervormingen op het terrein van arbeidsmarkt en sociale zekerheid door te voeren, ook zeker in onderlinge samenhang. Dat verdient nu de aandacht. Ook met name omdat daar nu in budgettaire zin ook ruimte voor is. Ik kom tot een afronding. Wij proberen als KAFT bij te dragen aan duurzame overheidsfinanciën. Dat is het doel wat we voor ogen hebben. En daarbij denken we dat het nu gaat om het maximaal benutten van het momentum wat er is om zowel in de overheidsfinanciën als de economie substantieel verstevigingen door te voeren. En hoe kan dat nou? Enerzijds door die overheidsschuld ook echt te verlagen naar een prudent niveau. Ik had het over die schuldquote die echt nog verder naar beneden kan. En anderzijds om de begrotingsruimte die er is ook echt te gebruiken voor investeringen en hervormingen die het land ook weer economisch weerbaarder en sterker maken. En op dit moment heeft Aruba en de economische en de budgettaire ruimte om die hervormingen goed door te kunnen voeren. Samen met het verstevigen van die sociale zekerheid. Dus ons advies is, laat deze unieke kans niet liggen. Het momentum kan ook weer zo voorbij zijn, zoals ik in mijn introductie aangaf. De plannen liggen er, de economie en de begroting zijn er klaar voor om iedereen ook over de streep te trekken.